Verbijstering na enorme vernielingen op basisschool De Vlieten in Wissekerke. Met ecoline en verf is er veel schade aangericht aan de vloeren en aan de muren en op het meubilair. Met lijm op beeldschermen, toetsenborden, digibord. En verder in deze Zeeland nu. Groot tekort aan vrachtwagenchauffeurs. En Frederik Schouwenaar komt uit politiek nest. Goedenavond. Kapot gegooide computers, overhoop gehaalde kasten en ook literflessen ecoline op de vloeren. Basisschool De Vlieten in Wissekerke is door vandalen helemaal overhoop gehaald. De ravage is zo groot dat de school vandaag dicht bleef, zodat alles opgeruimd kon worden. Iedereen is wel geschrokken en aangedaan. Het is een heel vervelend beeld om je klas zo te zien. Ik kreeg gisteren een telefoontje van een vader van een leerling van onze school. Deze leerling ging de kippen verzorgen en kwam er toen achter dat er iets niet pluis was. En heeft zijn vader erbij gehaald. Die heeft mij gebeld. Dus met ecoline en verf is er veel schade aangericht aan de vloeren en aan de muren en op het meubilair. Met lijm op beeldschermen, toetsenborden, digibord. De school vermoedt dat de daders kinderen uit het dorp zijn. Onder meer omdat de muren beklad zijn met de namen van leerlingen, mogen de vernielingen niet gefilmd worden. De politie heeft onderzoek gedaan in de school en vanochtend zijn de leerkrachten aan de slag gegaan om alles op te ruimen. Het incident maakt veel los in het team, maar ook in het dorp. Ik kwam zelf gisteren dus uit de kerk, er stonden allemaal politieauto's. Ik dacht zelf eerst aan een inbraak. Maar goed, dan hoor je later dat het allemaal andere dingen zijn. Maar ja, zomaar vernielen, ja, dat vind ik in feite. Ja, dit kan gewoon niet. Ja, dat is natuurlijk niet leuk. Ook niet voor de kinderen, dat ze niet naar school kunnen vandaag. Het is ook niet normaal dat zoiets gebeurt op een andermans spullen. Wat hoopt u dat er gebeurt als duidelijk is wie het heeft gedaan? Dat ze die zelf eens goed aan het werk zetten. Dat ze weten wat of ze een ander aandoen. En ja, wat voor werk, dat weet ik dan niet, maar dat ze er goed moe van zijn. De wijkagenten doen verder onderzoek naar de zaak. De school hoopt morgen weer gewoon open te zijn. De transportsector kampt met een groot tekort aan vrachtwagenchauffeurs. Een tekort dat nog jaren gaat aanhouden. De vraag naar chauffeurs groeit op het moment namelijk ongeveer 3 keer zo snel als het aanbod. En dat kan ernstige gevolgen hebben voor de Zeeuwse economie. Er is inderdaad een groot tekort in de regio. Het vak vergrijst, dus er gaan mensen met pensioen en daar heb je nieuwe aanwas voor nodig. Die aanwas is alleen lastig te vinden. Vandaar dat het bedrijf voorzorgsmaatregelen heeft genomen en continu vacatures op de site heeft staan, zodat ze niet zonder personeel komen te zitten. We hebben nu echt feitelijk ook echt nog 1 chauffeur nodig op de korte termijn. Maar we weten dat op de langere termijn. En ja goed, je weet ook nooit wat mensen van plan zijn. Soms heb je ineens een vacature als mensen weggaan. En dan is het wel belangrijk dat je daar al een beetje op voorhand op ingespeeld hebt. Merk je misschien ook al nu dat de uitstroom groter is dan de instroom? Ja, en je merkt wel dat de afgelopen jaren de opleidingen steeds minder gevuld zijn. Dus steeds minder jongeren kiezen voor het vak chauffeur. En uiteindelijk gaat dat natuurlijk de markt tegenwerken. Dus ja, ik heb ook niet de oplossing. Maar ik constateer dat het probleem er wel is. Ja, aangeschoven is verslaggever Nansjoe Hiddes. Nansjoe, wat is op dit moment de gemiddelde leeftijd van een vrachtwagenchauffeur? Ja, de gemiddelde leeftijd is nu 45 plus. En in de afgelopen 10 jaar is dat ook toegenomen met bijna 4 jaar. Ja, zoals net ook al is gezegd, jongeren hebben steeds minder vaak interesse in het vak vrachtwagenchauffeur. En daardoor staat dit beroep ook in de top 10 beroepen waarvoor de meeste vacatures openstaan. Hoe komt het nou dat jongeren dit beroep niet aantrekkelijk vinden? Want je zou kunnen zeggen veel vrijheid, je gaat naar het buitenland. Ja, dat klopt allemaal, maar het heeft grotendeels te maken met toch wel de werkomstandigheden. Hè? Je bent vaak van huis, je hebt wisselende werktijden en om die redenen heeft het vak ook wel een beetje een slecht imago. Toch kiezen er nog wel een aantal jongeren ervoor om vrachtwagenchauffeur te worden, zoals de 18-jarige Sander van der Velde. Het is een heel stuk vrijheid. Je kan overal komen, je hebt een leuke rit, je kan misschien een mooie natuur zien, een leuke plek krijgen en ja, je leert meer mensen weer ontkennen. Sander is bijna klaar met zijn opleiding en daarna wil hij graag internationale ritten gaan rijden. Nederland ken je al grotendeels. Dan ga je liever richting andere landen waar je nog niet bent geweest. Terwijl Sander met volle overtuiging voor het chauffeursvak kiest, merkt hij dat maar weinig leeftijdsgenoten zijn passie delen.
Ja, dat klopt wel, want ik ben eigenlijk de enige in mijn vriendenkring die dan nu vrachtwagenchauffeur gaat doen. De anderen gaan eerder gewoon de bouwen voor de huizen en alles. Of te slopen, maar die vinden bijvoorbeeld vrachtwagenchauffeur vinden ze niks. Ook bij DEC-opleidingen in Goes merken ze dat de jeugd niet staat te trappelen om chauffeur te worden. Daarom richt het bedrijf zich ook op zij-instromers die wel trek hebben in een carrière-switch. Dat je dames en heren hebt van 25 jaar die een overstap maken naar de sector. Maar je ziet er ook nog van 50 plus die het nog aandurven. Om het tekort op te lossen wordt nu ook in het buitenland gezocht naar nieuwe chauffeurs. Toch hoopt DEC dat het vak aantrekkelijk genoeg blijft voor Nederlanders en het straks niet, zoals bijvoorbeeld de fruitpluk, verandert in werk voor arbeidsmigranten. We merken ook wel bij de werkgevers hier in de regio dat ze echt nog een verschil zien tussen een Nederlandse chauffeur of een buitenlandse chauffeur. Dus ik hoop wel dat het echt een beroep blijft wat voor de Nederlanders interessant is om te doen. En het wordt ook gewoon hartstikke goed betaald. Ja, dan er werden een aantal oplossingen genoemd. Hè. Zijn er nog andere plannen om het beroep een beetje aan de man te brengen? Ja, zo wil DEC-opleidingen bijvoorbeeld avonden in de omgeving organiseren voor mbo-scholen om die scholieren al kennis te laten maken met het vak. En het transportbedrijf uit het eerste filmpje die gaat zo nu en dan langs bij middelbare scholen om te laten zien wat het vak vrachtwagenchauffeur te bieden heeft. Dus ja, je kan maar blijkbaar vroeg genoeg beginnen. Inderdaad. Nansjoe Hiddes, dankjewel. Jack van Gelder komt niet naar de opening van het kreeftenseizoen. De tv-presentator zou de eerste kreeft in Kortgene in ontvangst nemen, maar heeft zich teruggetrokken. Hij kwam de afgelopen week in opspraak vanwege grensoverschrijdend gedrag tijdens zijn werk voor Studio Sport. Jack van Gelder heeft zich teruggetrokken omdat anders de aandacht te veel uit zou gaan naar hem en niet naar het goede doel, Cure for Cancer, dat hij zou vertegenwoordigen. De Stichting Promotie Oosterscheldekreeft gaat geen vervanger uitnodigen. De opening van het kreeftenseizoen is 30 maart in Kortgene dus. Woensdag kunnen we weer gaan stemmen voor de Provinciale Staten en de waterschapsverkiezingen. Maar dat kan op minder locaties dan 4 jaar geleden. Het aantal stemlocaties is gedaald met ruim 5%, blijkt uit cijfers. In de gemeente Terneuzen zijn de meeste locaties verdwenen. En dat komt voornamelijk omdat verzorgingshuizen en scholen, die vonden het te risicovol om ons met een stembureau bij hen in huis te hebben. Scholen en verzorgingshuizen nemen nog steeds het zekere voor het onzekere vanwege corona. Op onze website is te lezen hoeveel locaties er in andere gemeenten verdwenen zijn. Hier in cultuurcentrum De Veste in Terneuzen worden de stemhokjes wel al opgebouwd. De N57 is vandaag uren in beide richtingen dicht geweest tussen Port Zeelande en Ouddorp. Want een vrachtwagen met oud ijzer was rond 9:30 vanochtend geschaard en de lading lag over de hele weg. Het verkeer moest omrijden. In Vlissingen is vanmiddag een persoon ernstig gewond geraakt na een val van de Leeuwentrap. De persoon werd door een windvlaag gegrepen en kwam ongelukkig ten val. Het KNMI kondigde eerder vandaag code geel af vanwege zware windstoten. En op het moment van het ongeluk stond er volgens het Weerinstituut een zuidwestenwind van windkracht 8. En om meer ongelukken te voorkomen hebben medewerkers van de gemeente Vlissingen de Leeuwentrap in Vlissingen afgezet met linten. 1,5 maand is Frederik Schouwenaar nu burgemeester van Veren. Na een loopbaan bij de politie is dat eventjes wennen, maar voordeel is wel dat besturen in de familie zit. Want zowel haar vader als grootvader die zaten allebei in de politiek. Politiek verslaggever Marcel de Kranen sprak met Schouwenaar. Dit is Frederik Schouwenaar, sinds begin vorige maand de nieuwe burgemeester van de gemeente Veren. Ik ben 42 jaar oud, ik ben geboren in Horen, ik ben moeder van 3 kinderen. Ik woon nu nog in Gorinchem en we gaan binnenkort verhuizen naar Oostkapelle. En ik ben, wie ben ik? Dat is een hele grote vraag, maar dit is een beetje het in het kort waar ik nu sta. Frederik is de dochter van Koos Schouwenaar, die van 2002 tot 2012 burgemeester was van Middelburg en die tot 2019 als Eerste Kamerlid werkte voor de VVD. Net als haar vader gaat Frederik Schouwenaar proberen een zichtbare burgemeester te zijn. Ik ben geen kopie van mijn vader. Ik heb echt wel geprobeerd om mezelf te ontwikkelen. Gelukkig maar. Ja, en wat me wel aanspreekt is dat bij die mensen zijn. Dat is niet een trucje wat je doet, maar dat is iets wat je leuk vindt omdat je zo bent. En mijn ambitie is wel om ook
echt een dag in de week op pad te zijn. En op de fiets te stappen en naar mensen toe te gaan. Maar je hebt natuurlijk ook een hoop vergaderingen en dingen. Dus ja, zo zichtbaar mogelijk, zeker. Met de komst van Schouwenaar zijn er meer vrouwelijke dan mannelijke burgemeesters in Zeeland. 7 van de 13 burgemeesters zijn vrouw. Loes Meeuwissen in Noord-Beveland, Margot Mulder in Goes, José van Egmond in Rijmerswaal, Marleen Seibers in Tolen, Marga Vermuy in Sluis, Ilona Jensen van Haarst in Hulst en sinds februari dus Frederik Schouwenaar in Veren, die er het volgende over zegt. Ik ben wel voor emancipatie, maar de vraag is wat is het vrouw zijn dan? Ik denk dat het echt gaat om wie je bent en wat je meebrengt, want het is echt niet zo dat vrouwen allemaal lief en poezelig zijn en mannen flink en doortastend. Het is een combinatie van al dat soort aspecten zijn een beetje onzijdig wat mij betreft. Ik vind het wel mooi dat de gemeenschap daar zo voor open staat. Beelden van de installatie van burgemeester Schouwenaar op 2 februari gingen viral. Peter Meijs van PvdA GroenLinks wilde haar succes toewensen. Maar hij zei dit. Ik wens jou enorm veel succes in de komende jaren. Werkplezier namens de Raad. Wat vond u daarvan? Vond u dat vervelend? Of? Ik vond het een verspreking die iedereen kan gebeuren. Dus het ligt ook heel makkelijk in de mond, zo'n woordje. Dat hem dit moest overkomen, dat vind ik vervelend voor hem. Ja, het is enorm uitgemeten natuurlijk, helemaal viral, et cetera. Ja, het leidt af van waar het met elkaar, waar we het om doen. Dus het goed besturen van Veren. En dat is het plan, nog steeds. En voor dat plan hebben Frederik Schouwenaar en haar wethouders de komende jaren de tijd. Door een depressie boven Ierland en Schotland hadden we vandaag in Zeeland te maken met onstuimig weer. Wel was het zacht voor de tijd van het jaar, tot 15 graden zelfs in Zeeuws-Vlaanderen. En morgen en overmorgen dan klapt de temperatuur omlaag en daarna wordt het weer iets warmer. En op onze site meer over de Miss Beauty of Zeeland verkiezing. De 19-jarige Elise Kemper uit Zierikzee is afgelopen weekend verkozen tot Miss Beauty of Zeeland. En de titel Miss Teen of Zeeland die ging naar Demi Lokker uit Nieuw- en Sint-Joosland. En tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne maandagavond.